Ito Werkman is dit jaar 20 jaar verbonden aan het KFPS. Hij is sinds 1997 verantwoordelijk voor het aangespannen trainen van jonge Friese paarden in de ABFP-testen en het Centraal Onderzoek voor Hengsten. De eerste 12 jaar gebeurde dit vanuit het Fries Paardencentrum en de laatste 8 jaar bij de WB-stables in Werga en het KNS-centrum in Ermelo. Ito Werkman is naast een zeer ervaren trainer van jonge paarden ook een succesvol menner in de wedstrijdsport. Een hoogtepunt was zeker het jaar 2013 toen hij Nederlands kampioen werd bij de tweespannen ZZ. Het aantal paarden dat hij voor het KFPS in handen heeft gehad is een drukwekkend groot. Meer dan 3500 paarden werden door hem voor de wagen opgeleid in de ABFP-testen. En 130 goedgekeurde hengsten werden door hem in het Centraal Onderzoek getraind. Naast het trainen van jonge paarden is Ito sinds 2004 tevens de aanvoerder van het team dat de hengsten in de kooi begeleidt tijdens de eerste en tweede bezichtiging. We hebben dat weer mee kunnen maken de afgelopen dagen. Het KFPS is Ito Werkman zeer erkentelijk voor zijn werk voor het KFPS. En hoop dat die samenwerking ook in de komende jaren nog lang wordt voortgezet. 20 jaar verbonden aan het KFPS, Ito Werkman. Fantastisch, Ito. Hulde van onze voorzitter Bert Wassenaar voor Ito Werkman. 20 jaar en laat er minimaal nog 20 jaar bij komen. Mensen, nog één keer met z'n allen voor Ito. Ja, en dan wil ik graag Dick Brummel naar voren vragen. Dick die zal het woord overnemen. We gaan naar de uitreiking van de Silver Bowl 2016-2017. Dankjewel Bert voor de mooie aankondiging. Ja, vorige week werd ik gebeld. Ik zat lekker in een gondel. Skihelm op, telefoon, Marijke, kom aan. Dick, we hebben volgende week zaterdag nog een onderdeeltje voor jou om aan te kondigen. En ja, dan zeg je toch een beetje met bluff, van dat doe ik wel. Nu ik hier toch sta, dan denk ik 15.000 ogen op mij gericht. Ja, daar word je toch wel een beetje zenuwachtig van. Het mooie is wel van al die 15.000 ogen, die hebben allemaal een liefde voor het prachtige Friese paard. We wachten op een prachtige aanspanning. Volgens mij mag die binnenkomen. En dat zal de hengst IJze 489 zijn. Winnaar van de Silver Bowl. En ja, natuurlijk wordt hij dan voorgebracht voor de Friese Chase. En Jelmer, laat hem even mooi zien. We willen de mensen op de banken hebben even. Hè? En een applaus voor Jelmer Chedon met IJze 489. Jelmer, een verzoek van mij zijde, even opstellen. Jelmer, je mag zo nog een ereronde maken, maar laten we even opstellen. Een prachtige prijs, afgelopen jaar denk ik, Jelmer. En ben je blij met die prijs, Jelmer? Ja, dit is natuurlijk fantastisch. Het is altijd mijn lieveling geweest. En ja, de hand is misschien zijn ding niet, maar voor de karren dat is ja, fantastisch. Dat is gewoon zijn ding. Het is mijn ding. Ik kan vandaag niet zo goed hard meer lopen. Rijden kan ik denk ik nog wel. Ik denk ik krijg de microfoon niet weer terug, dus... Maar zoals afgelopen december hebben we allemaal in de Friso kunnen lezen, waren er dan ook 5 nominaties
voor het paard van het jaar. Daar is veel op gestemd door jullie. Daar is een jury, zeg maar, een vakjury, waar Gerda Oldenburg naast mij staat, in zit, dit jaar voor het laatst. Henk Dijkstra en ik zei de gek. En daarnaast heeft het publiek daar een aandeel in. Het publiek heeft 2 stemmen, de vakjury 3 stemmen. Wij moeten eerlijk zijn, de publieksjury was voor Elias. Maar de vakjury, en de Henk verdient zeker een applaus, maar de vakjury heeft gekozen als paard van het jaar IJzer 489. Kampioen voor de chase, dekhengsten. Kampioen voor de concourswagen. Kampioen ereklasse. En we willen graag de fokkers ook even, familie De Vries bij IJzer. Paard van het jaar IJzer 489, dames en heren. De provincie Frieslandprijs verbonden hieraan. Namens de provincie Friesland uitgereikt door loco-commissaris van de Koning, de heer Sander de Rauwe. Mooi moment, Sander. Je bent hier toch even bij ons. Hoe ervaar je dit allemaal hier, die hengstenkeuring en hier de huldiging van paard van het jaar? Ja, ik ben ontzettend onder de indruk. Ik mocht gisteren al even kijken, maar ik mag vandaag IJzer bewonderen. En dat is onder de paarden toch echt een Sven Kramer. Want als je kijkt dat hij vorig jaar alleen al gewonnen heeft en vandaag weer met deze prijs begint, dan is het echt fantastisch. Verder, wat een sfeer hier op de keuring, of niet? Ik ben niet vaak stil, maar toen ik even binnenkwam, toen werd ik even stil. Ik vind het echt heerlijk om dit te zien. Gisteren ook al, eergisteren al. Dus ja, met z'n allen zijn we wel winnaars hier vandaag. Mooie woorden van onze loco-commissaris. Jelmer, Anita, van harte gefeliciteerd met deze mooie prijs. Paard van het jaar. We wachten even een hele mooie ereronde. En dan mag je nog een keer opstellen. En dan word je gehuldigd ook voor de Silver Bowl. Dan mag je nog een keer reageren, Jelmer. En dan mag je nog een keer reageren wat je nou hiervan vindt. Ja, dit is ook weer fantastisch. Het is gewoon top. Geen andere woorden voor. Mensen, €500 Dankjewel, voor de Jelmer. fokkers. Familie De Vries uit Hinderlopen, €500 voor de eigenaren Jelmer en Anita Chardon. Paard van het jaar en dan de Silver Bowl. Uitgereikt door Aartse Bauma, voorzitter vereniging Het Friese Tuigpaard. Silver Bowl beschikbaar gesteld door familie Witteveen uit Canada. De godvader van het Friese paard in Canada. Uitgereikt aan de nationaal kampioen Friese stamboekhengsten voor de chase. En daarmee winnaar van de Silver Bowl, IJzer 489. Eerder gewonnen door Tjaarda 483 met Suzanne Bouwman. 2015 door Torben 466 met Harry van der Middelaar. En afgelopen jaar door IJzer 489 met Jelmer Chardon. Nou, mooie plaatjes. De Silver Bowl, uitgereikt door Aartse Bauma. En dan gaan we zo dadelijk nog even feliciteren. En gaat onze loco-commissaris van de Koning, de heer Sander de Rauwe, hier in de chaise naast Jelmer de ereronde meemaken. Mensen, wat een dag voor deze IJzer 489. De Silver Bowl en paard van het jaar, de provincie Frieslandprijs. Ik denk dat we even gaan staan met z'n allen voor deze geweldige aanspanning. Het is er nu. Bijzonder mooi. Nogmaals een warm proficiat aan de fokkers. Familie De Vries uit Hinderlopen en Jelmer en Anita Chardon.
Wel, dames en heren, zij gaan hun plaats weer innemen op de loge op de tribunes. We gaan afsluiten met nog 1 ereronde van de hengsten. IJsse 489. En ik zou zeggen, Jelmer, ga je gang. Publiek is er nu toch. En wil IJsse nog 1 keer zien bewegen voor die prachtige Friese grondpanelen chase. Dames en heren, en paard van het jaar. En de winnaar van de Silver Bowl. IJsse 489. En dan gaat hij. Mooi. We gaan naar rubriek nummer 9. De keuring gaat verder. De juryleden nemen hun positie weer in. En de volgende hengst mag binnenkomen.